Het weer van de morgen ging gewone training op Tialf van reetriedster Lotte van Beek. De Olympisch kampioenen werken het mee aan een onderzoek van de TU Delft. Onderzoeker Eline van der Kruk beziekt door een hand van meetings op het ijs de ideale reetriedslag van Lotte te ontdekken. En er komt heel wat bij te zien. Maar reflecterend materiaal op het pak en de redens in speciale camera's haar bewegingsverslissen. Die worden vervolgens weer in een computermodel opslaan. En dat computermodel is gebaseerd op wiskunde en natuurkunde. Dus, daar stoppen alle parameters van de schaatser in. Dus een massa, je beenlengte, je hoogte. Dus het wordt echt een individueel model. Dan kunnen we kijken, stel nou dat jij bijvoorbeeld een bepaalde slag maakt. Wat wordt dan jouw snelheid op de baan? Dus we kunnen gaan voorspellen hoe snel je gaat met een bepaalde slag. Het is bij het reetrieden dus net gewoon een kwestie van het aanzetten. Alle reetrieders hebben een eigen reetriedslag. In het schaatsen zie je kleine Japanners over het ijs gaan en je ziet een Sven Kramer over het ijs gaan die hele andere slagen maken en toch alle twee heel hard gaan. Dus vandaar dat we een ideale slag kunnen vinden voor een schaatser in plaats van een ideale schaatser. Winnen of verliezen. In de reetriedsport gaat het om honderdsten of zelfs duizendsten van seconden. Nieuwsgierige informatie voor de topsporters, want die willen zelfs graag nog rapper hoe de finish komen. Dat hoop je natuurlijk altijd wel. Kijk, schaatsen is gewoon een sport dat om heel veel factoren draait en dat moet allemaal in orde zijn. En ik denk overal waar je een klein beetje winst kan behalen, is mooi meegenomen. In de aanren naar de Olympische Spelen van 2018 is het zelfs de vraag dat je met dit onderzoek naar je Olympisch kampioenen helpen kunnen. We kunnen niet uitdrukken hoeveel seconden, nou nu zeker nog niet, hoeveel seconden eronder gaat zitten. Maar aan de andere kant, het zijn milliseconden, dus elk klein beetje helpt. Van der Kruk promoveert door 3 jaar en pas dan is het onderzoek dus helemaal klaar.